We scoren, we winnen, we halen alles binnen. Sta je zelf ook regelmatig in stadions? Wat voor gevoel is dat? Ja, als het vol is het helemaal te gek. Dan is het echt kicken. Dan moet je... Ik stond vanmiddag in de Kuip in Rotterdam voor 12.000 mensen. Ik moest wel lachen, want Gordon die stond voor me. Die kwam met een helikopter aanvliegen. Die is gek. Maar ja, dat is leuk. En Ahoy natuurlijk, 10.000, 12.000 mensen. Dat is fantastisch. Vooral als allemaal jouw liedjes staan mee te schreeuwen. En je nieuwe DVD natuurlijk. DVD uit en thuis. De mensen kunnen eindelijk in de keuken kijken bij Kroes. En dat, ik moet zeggen, de reacties zijn erg goed. Die zijn leuk, dus spannend. Wat kunnen we op de DVD precies gaan zien? Heel veel muziek. Er staan heel veel videoclips op. Een beetje leven met mijn kinderen. Met mijn ouders die ook met me werken. Mijn vader is mijn geluidsman. Mijn moeder doet de boekingen. Ja, gewoon een hele gezellige cd. Echt heel leuk. Of DVD moet ik zeggen. En binnenkort weer stadion. 2 keer Ahoy. 5 en 6 november. Maar daartussen nog iets van, ik geloof 200 concerten door heel Nederland heen. Want het is druk. Ja, en ik denk dat we dit jaar toch wel weer aardig die kant op gaan. Want er staan er geloof ik weer 298 in het land. Dus leuk. Ja, alleen maar gezellig. Hoeveel kilometer rijden? Nou, ik moet je eerlijk zeggen, ik heb net een nieuwe auto. Hij is 3 maanden oud en hij staat nu op 18.000 kilometer. Dus veel. Het gaat de goede kant op. Het gaat goed. Oh, wat een heerlijke dag. Het is een dag dat alles mag. Ik doe vandaag alleen maar dingen die ik in mijn droom zag.